Welcome Maagd mensen. It is super month of August. Healing your financial stability. Geld is goed. Innerlijke kracht. Een nieuwe relatie met de Scorpion. Ja, de Scorpion wil je terug. Ja, de vis wil je terug. Sommige van jullie Maagd mensen komen achter dat het kind is jou. Ja, je gaat echt even gaan betalen voor het kind misschien. Als je een kind was geboren en je gelooft niet dat het was je kind. Some sort of a DNA test laten zien dat het kind is echt voor jou. Heel veel van jullie eind some sort of a conflicts en eind some sort of a relatie met een Leo. You recognize that this was echt een karmatic relatie. Je besloten echt nooit meer in contact te komen met een Leo, omdat je recognize dat deze Leo was niet boven water. Deze Leo is chaotic en het is niet wat je bent op zoek naar. Some sort of a verrassing komt op als jullie Leo was op zoek naar een nieuw huis, een nieuw werk. Yes. It is the energy and the frequency. It is je krijgt het best wel. Genezing is here and this is here positive. Some sort of a new work. Some sort of new work. Maar ook it is so it says eindelijk ben je op zoek naar een nieuwe baan en direct krijg je een nieuwe baan. So it says you gooi je rad daaruit en daar komt binnen. Now, Saturnus is here in de eerste week. Saturnus is the world. And the world brengt een eind naar some sort of a conflict tussen u en een Ram family. And it's so it's as the divine, which is Saturn, is Moeder Aarde. And it is so it's as the intervention of a tussenstop waar Saturnus komt op om discipline terug te brengen in je leven, maar ook behind some sort of a horrible situatie met u en een Ram family. Verdriet is here voor een Ram family. Mensen is nou van op de hoogte wat deze family heeft gedaan. Verdriet voor een Leo man. Mensen recognize dat deze Leo have data and informatie and have created some sort of a undesirable manier om zaken te doen. Of in contact te komen. Je eindrelatie met een man. Ik zie verdriet voor sommige van jullie man. A corporation is now onto a boodschappenperson. Deze boodschappenperson is now maakt ze zorgen omdat een corporation institution recognize wat een boodschappenperson heeft gedaan. En deze boodschappenperson woont in een ander land of een andere staten. En mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Succes. Financially zit je goed. Maakt mensen. En succes komt op over een stiermensen dat je bent in contact met gekomen. Succes over een kreef. Mensen is nou van op de hoogte dat de kreef heeft gelegen en bedrieger. En sommige van jullie Maagd mensen was, weet je bent een beetje off van deze kreef. Misschien je was in een relatie met deze kreef en je recognize wat is gebeurd. Verdriet voor een weeskal person. Een weeskal person probeert jullie Maagd mensen reputatie kapot te maken. Verdriet voor deze person. En het kan ook verdriet voor jou. In the house van de Maagd mensen. Mensen recognize dat de tweeling heeft heel veel geheim. Een tweelingvrouw heeft heel veel geheim gehouden. Mensen nou komen achter wie deze tweelingvrouw is. In the house of relatie en partnerschap. Heel veel van jullie Maagd man
rijk maagdman komt met problemen met je huwelijks of problemen in je relatie, oké? En is door pleasure seeking. Dus jullie maagdman hebben een outside relatie. Mensen is nou van op de hoogte dat jij het iemand anders. Heel veel van jullie zijn verliefd op een waterman mensen of iemand op de workfloor. Maar is zoiets als je bent bang om dit te zeggen tegen de persoon. Sommige van jullie maagdmannen willen een nieuw start met een waterman person. Oké? Maar je bent bang om het te zeggen. Nou, sommige van jullie hebben some soort of rechtszaak over een kind. Sommige van jullie maagdmannen gaat achterkomen dat een kind is voor jou. En je gaat een kind weghalen van een grave omdat je recognize de grave was niet eerlijk. Maar de enige manier waarom ga je deze kind weghalen is van waar de kind is geboren. De kind is in een land geboren en dat is de reden, dat is de enige reden waarom wil je de kind van de moeder nemen, is vanwege de land dat de kind is in geboren. Je wordt succesvol overkomen Scorpion vrouw in een ander land. Deze Scorpion vrouw is zeer deceptief. Ja, zeer deceptief. En je wordt succesvol over deze vrouw. Nou, maagvrouw, ik zie dat je wil een nieuwe start, een nieuwe baan. En je krijgt een nieuwe baan. Want het is zoiets als jullie maagvrouw was ontslagen of je hebt je werk weggelopen van je werk en dat soort of ding. Je krijgt best wel een nieuwe baan. Nou, in de eerste week, de energie van Saturn is hier. En het is zoiets als een cycle is now over. A cycle is over with a groep van mensen. A cycle is over with some sort of a false vrienden wat jullie had gehad. Een succesvol moment in de tweede week. En in de derde week heel veel informatie komt uit over heel veel geld dat een weeskal afgenomen. Ik zie verdriet voor jullie maagdmensen, maar verdriet voor de weeskal. Oké, is zoiets als jullie maagdmensen gebruiken weeskal om een geld te verdienen over deze weeskal. En dit is deze maagdmensen is iemand in de industry, de seksindustrie. En gebruikt jonge dame om geld te verdienen voor ze. En die hebben heel veel geld kwijtgeraakt aan deze weeskal. Een eind en een transition komt voor jullie maagvrouw. Balance. Ik zie dat jullie maagvrouw kiest om weg. Je gaat je baan verlaten. Je gaat een nieuwe baan even gaan kiezen. Heel veel mogelijkheid wordt geholpen. Heel veel deuren wordt geholpen voor heel veel van jullie. Verdriet voor jullie en een waterman en mens. De waarheid komt uit en ik zie dat de steermaker of stembok gaat even de waarheid vertellen. Heel veel van jullie maagdmensen hebben vraagteken bij een boodschapperperson of een scorpion person. Die is van een ander land. Ja, vraagteken bij deze persoon. Beoordelen. Onverwacht informatie komt uit over een tweelingvrouw. Dat mensen was niet van op de hoogte. Oké. Sommige van jullie, als Scorpion wil terug in een relatie met jou, of een Scorpion wil laat je weten dat ze wil even een nieuwe start met jou. Oké, op een goede manier. En ik zou zeggen ja. Maag en Scorpion zijn goed voor elkaar. Oké, dus misschien je bent getrouwd of je was in een relatie is beëindigd en deze Scorpion wil even jou vertellen, hey, ik wil een nieuwe kans met je hebben. Ik moet weg. Geniet. Ik spreek jullie wel volgende week. Namaste.